Zo ze ummers in. Oh, maar Tom wil ook ummerpang als je dat echt zo geeft. Ja. Ik denk, nee, te veel ummeren. Ik ga door. We waren natuurlijk nog niet helemaal klaar voor een toesbevalling. Ik ga nog niet helemaal uitleggen wieso, maar daar heb je ook gewoon 2 ummers van nodig. Nu ben ik wel eigenlijk niet zo... Ook heel specifiek, heb ze 2 ummers zo gaan. Nee, maar dat wil ik echt gewoon op een lijstje van zorg dat ze 2 ummers in huis hebben. Maar wie groot moeten die ummers zijn? Gewoon Is dat zo'n normale cementbak? Nee. Een spieski. Een spieskiep, ja. Gewoon een normale ummer. Het wordt dus s'avonds... Zo'n blauwe. Gewoon een normale ummer. Van de Action. 10 of een 12 liter ummer. Oké. We worden s'avonds in het weekend. Dat is niet voor het bloed, want zoveel bloed zit er in een lief. Nou ja, dat kan wel bloed te pas. Maar We weten dat ik toch niet zo. ja, ik kan het zeggen. Maar dat was dus een van de dingen die we echt nog moesten hebben. Dus ik denk, ja, wat is nog open? En wat heet ummers? De Action. Ja, wat het ummers. Wat heet ja, welke Met week? ummer de ummers. Ja, ummer de ummers. Dus ik denk, ik rij naar de Action. Ik echt specifiek daarvoor, want daar hebben ze het. En ik loop dan naar de schoonmaakmiddelen en dan zie ik het schap. En De U van ummer. de U van Ummer stond ene. Ik had er 2 Godverdomme. Zo ze ummers in. Oh, maar Tom wil ook ummerpang als je dat echt zo geeft. Ja. Ik denk, nee, te veel ummeren. Ik ga door.